Hey, daar zijn we weer. Niet de makkelijkste video om te maken en ja, zeker niet eenvoudig allemaal, maar goed, hij moet gemaakt worden. Helaas hebben we afscheid moeten nemen van onze lieve Sterre. Afgelopen zaterdag, toen was ze voor de derde keer dat ze weer toch wel heel bevangen was. Weer echt veel meer kreupel liep. En ik had mezelf beloofd dat ze geen pijn mocht hebben. Dat we altijd eerlijk zouden blijven naar de pony en ook naar ons paard. Heb ik, voordat we überhaupt aan paarden en ponies begonnen, heb ik dat mezelf beloofd. Pijn betekent gewoon, als het niet meer op te lossen is, dat we ze zouden laten inslapen. Omdat wij die keuze moeten maken en een pony of paard kan dat niet zelf. Tessa is er nog niet aan toe natuurlijk om op video te verschijnen. Afgelopen woensdag heeft ze wel de livestream, of dat is voor mij morgen, of vanmiddag. Maar ze gaat als wel proberen de livestream te doen, dat is natuurlijk gewoon gamen. Dus dat is toch even anders. Ze slaapt heel slecht, heeft het er heel moeilijk mee. Maar ik moet zeggen dat al jullie lieve aandacht, alle kaartjes, berichtjes op Facebook, op Instagram, op YouTube, die helpen echt. Dus wil je haar nog een hart onder de riem steken, zeker doen. Kan ook gewoon per post. Hieronder staat het adres, dus dan kan je gewoon een kaartje sturen. Ze leest ze allemaal. We laten de kaartjes alleen niet op video zien, omdat ja, het is toch wel heel moeilijk en elke keer toch weer even huilen. De meest gestelde vraag is, krijgt Tessa een nieuwe pony? Nee, geen nieuwe pony, maar ze krijgt wel een andere pony. Sterre is niet vervangbaar, dus die gaan we echt heel erg missen. Maar er zal vast ergens een fantastisch leuke pony zijn waar Tess mee verder kan. Dus die gaan wij zeker zoeken. Dit is, ja, ik ben wel al een heel klein beetje aan het kijken en aan het oriënteren. Maar ja, het is nog zo vers allemaal en het heeft zoveel impact gemaakt op ons allemaal. Ja, die komt er, ik weet alleen niet wanneer. En we gaan rustig naar de volgende pony zoeken. Deze week zetten we alle mooie momenten van Tessa met Sterre nog even op een rijtje. Dus die kan je nu zien. I feel the sunshine on my face. Come rain or shine. I see the sunshine on your face, and it's bright. I feel the rain fall down on me. It's cool and soothing all of me. It's bringing everything.
deze prachtige beelden nemen we afscheid van sterren. Vergeten zullen we haar natuurlijk helemaal nooit. Lieve sterren, rust zacht.